vastelavondsamen van Oud-Zwamen. In Zwamen is ook 2 vastelavondsverenigingen riek. Is ingelijfd Biermun, hier zitten de hopslokkers. En die zit natuurlijk de fopmutsen en natuurlijk in de Bacchus. Nu hebben we ons laten vertellen dat de nieuwe prins van de fopmutsen hier woont. Is er dan Bacchus en tegelijk de prins van de fopmutsen? Veel weten we niet. We gaan eens even kijken. Hier is volop feest. Och. Zullen hier hebben geslopen vandaag? Hoe is dat? Die kan zich nooit verlopen. Die kan zich altijd door neerzetten. Die kunnen altijd toesten, jongen. Vastelavond samen, zijn we hier goed? Ja, zeker, kom binnen. Goedenavond. Goedenavond. Kom door. Kom door, kom door, kom door. Hoe is het feest? Vastelavond samen. Hoi, vastelavond samen. De prinses helemaal in volle naad. Ik ben helemaal verrast. Ik dacht, hier wachten ze te winnen. Nee, geen Bacchussen. En, Op het moment niet in ieder geval. maar ben ik hier bij een echte vastelavondsfamilie terechtgekomen? Nou, in ieder geval de kinderen. De kinderen in ieder geval. Papa en mama hebben overgeslagen. Bij de kinderen is verder gegaan. Dan is het broer van die bakkers of zo. Dat klopt, ja. Ja, En doe weer vandaag de nieuwe voorganger van de fopmutsen. dat klopt, ja. Prinses, ja. Stel dich even voor. Ik ben Anouk, prinses van de fopmutsen vanaf Dalek. Ik ben 22 jaar, woon al mijn ganse leven in Zwamen. En ik heb er ontzettend veel zin in. Ze zijn die komen vragen en dan hebben ze dich voor die broer gevraagd of dich Net ervoor, 1,5 week eerder. en wie lang heb ze erover na moeten denken? Geen moment. Oh, dat is wel snel zeg. Ja, nee, dat ooit al een keer gedacht. Als ik ooit die vraag krijg, dan weet ik nu wel het antwoord. En waarom dan speciaal bij de fopmutsen? Ja, het is natuurlijk een super gave vereniging. En daar wil ze natuurlijk prins en prinses van weren. En dit jaar was het mijn kans. Dus daar gaan we er ook zeker voor. En wat doe je eigenlijk in het dagelijks leven? Ik ben verpleegkundige in het ziekenhuis Ramuin. Och, dan kan er wat van 11 helemaal niets gebeuren dit jaar. Nee, zeker niet. Het gaat helemaal goed komen. En dan is ook een paar adjudanten nemen gaan. Ja, ik heb 3 adjudanten. En daar kan je mijn eerste adjudant, Kim Ikkerot. Dat is een vriendin al vanaf dat ik geboren ben. Daarlangs staat IVG-raad. Dat is vanaf de kleuterschool al een goede vriendin en ook altijd zo gebleven. En daarlangs staat Roel Eggels. Dat is van de fopmutsen. En er werd me gezegd, een van de fopmutsen. En toen was die keuze ook snel gemaakt dat dat Roel moest gaan weren. Dus en met die 3 gewoon ik een schone vastelavondje. En nemen ze chauffeur van die 3? Dat moeten ze zich onderling nog goed vechten. Zolang ik maar goed toeskom. En wat voor spreuk heb ze? Mijn spreuk is niet klein te krijgen. Nog een keer. Niet klein te krijgen. En nog eens. Niet klein te krijgen. Kijk, ze beginnen te leren. Ze zijn niet alleen bij Ramuin gekomen, maar ik geloof dat er Ramuin bij is gekomen. Jazeker. Dat klopt toch of niet? Jazeker. Je bent niet de eerste prinses van de fopmuts. Nee, dat klopt. Ik weet niet wieveelste waal, ik heb ze nog niet geteld. Maar Kumpie Duck zat voor dat het toch een prinses is. Oh, een goede geëmancipeerde vereniging vind je. Dat Heb ze ook een liedje? Ik heb ook een liedje, ja. Hey, hoe gaat het Veel beginnen? hebben een liedje. Ongeveer 3, ongeveer 4. Ja. Ja, moet ik dat horen? Ja. Ja. Ja, zeker. Dat moet. Dan was altijd zingend over de kerk. Dat kunnen we zeker een keer laten horen. Ik zie niet de woonkamer omgetoverd tot feestzaal. Ja, dat klopt. Maar Ja. die is dadelijk nog een andere feestzaal toe. Hoe is dat? Ja, we gaan eerst naar het kussotje her. En daar gaat het oefengroepen plaatsvinden. Nou, veer zijn er in ieder geval bij. De rest mag nog één ding om dich even op te wijzen. Veer hebben een Prinsenslagerfestival en we hebben een prinsessenbijeenkomst dus. Dat is een van die maanden gekend. Maar ze bij deze van de harte goed genodigd. En ik wens je een hele, hele schone vastelavond. Zo, en nu zingen. Het is weer vastelavond, we komen op tegenaan. En nog feesten met z'n allen, ja, en shoppen weer gaan. Hier volgens ze erop, wat wil ze nu nog hier? Samen met die adjudanten, maak het leuk en sfeer. Ja, je bak is top. En dan ga ik heel langzaam over to de hand van onze neer. Goed zing! Hoi!
komen van de nieuwe voorbeelden. We zullen beginnen met de eerste. De nieuwe van voorbeelden. Kijk, die was goed hoor, ook in de vloer. Nee, goed zijn. Kunnen we jou nog wat doorhouden? Kunnen we jou nog wat doorhouden? Ik heb het proberen. Bij lijffiets, dat zeg ik dan eens. A heeft één eigenschap. En nooit als eerste de hoes. En fietsen is niet veel belangrijker. Fietsen. De fietsen is niet veel belangrijker. En de nieuwe. Zware, natuurlijk. Dan is er zo geen grens op de 6 die de pot met. De nieuwe van de potmetsen. Lijf in Zwame Zuid. Zwame Zuid. En hij heeft absoluut niet van kopballen. Hij heeft absoluut niet van kopballen. Voetballen, kopballen. Voor jouw ballen. Met punt. En de laatste wind is hij woont aan de rand van het bos. We gaan dadelijk heel langzaam die dozen doen. En dan kan je zien. We hebben nog dit jaar die taken weggelegd om die ons in potmetsen weer op te mogen gaan. Hij zei dan al, het budget bij ons is heel klein. Dus het wordt heel sober. Of het nu pakt, of dat je er heel goed doet, we kennen er allebei maar. Wie is terug? Wie is terug? Hier is terug Prinses Anouk!
applaus voor de Fopmutsen! Hoe doen die eentjes? Is het toeval of is het toeval? Voordat we verder gaan wil ik wel heel even de bakkers bedanken voor die medewerking, want zonder dit gaan we er niet kunnen doen. Ik zei al net van, we hebben een heel beperkt budget door die pakken en we kosten het alleen maar zo in één rijmen. Maar hier stuit de nieuwe prinses van de Fopmutsen, Anouk. Een heel groot applaus hier. En bij een prinses horen natuurlijk ook de adjudanten. En die staan ook op de popel, hè? Ja, je moet alle drie eigenlijk naar voren komen en zit je er door voor. Alle drie zitten er door, kom maar. Kim Ekerot, Ivy Gerard en Roel Eggels zijn de begeleiders van ons prinses. Maar de prinses is er niet klaar en voordat je aan je eigen nummer begint. Ja, dan hoort de set erbij. Nu moest ze hem officieel in ontvangst van Anouk. Hier de foto's, die zal ik straks zien in de pot gezet. We hebben een hele nieuwe stijl. Alles weer nu. Met deze prinses. Laat ik verrassen door prinses Anouk.